Wist ik even net wat ik zei. Er roept een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wacht oh wacht, beleef het deze keer. Pakes avontuur. Wat spannend wie dat juster, hè? Dat wikje de heks samen bij Pake kwam in de bosk, wiels ter lei te sliepen. Beer Boeloe weer maar naar huis gaan. Ja. Want die is bang in de bosk. Oh. En ik voor heksen. Maar Pake Grietsen wie in wekkers krokken om wat er jerde. Ja, en wij weten vanzelfs wel dat dat kwam toch bij zijn poppenslag. De kabouter, die ik in het bos kwam. Hij wikje maar was kogen. En hippe happe hij, ik zal de bezem krijgen. Hier wikje doe zijn in haar bezem. En die waard in ieder een stuk langer. Sa, nou zullen wij even te vliegen. Pake, gaan jou mij efterop. Ja. En jij, hè? Pake, gaat al mij. Ja. Daar gingen ze. Heeg de loft in. Laat het Pake. Dit moet ik nog altijd al gratis doen, nee. Maar mooi nou. Ja. Goed beet houden, roept Wikje over haar schouder. Wij gaan hut, ja. Dit is mijn nieuwste model. Een vuurflits 400 XL. Op dat stuit zit Omke Willem in de keuken bij Moike Doet, die het correct onder het afwasken is. Nou, dat is echt wel wat. Ja, nou ja, het is wat wel je heid, hè? Ik bedoel, je had er altijd van wie west. Ja. Nou ja, net altijd hoor, maar dat is zo, ja. Nou, en dat dan nou zag je iemand. Die stumper. En hij neemt nog een jonkje. Wij zullen nou bedarren wezen. Nou ja, Willem, misschien had er wel een vriendin, jongetje. Wat wist ervan? Zou het Moike Doet, wilt ze de glazen afspeelt. En had er zien nog van u. Snuift Omke. Ja, nou ja. Ja. Hey, Pake, zeg daar eens. Daar is die hoes. Roept Wikje over haar schouder naar Pake Grietsen. Pake, zeg daar eens. Daar zitten 2 op jou te wachten. Sjoeg. En er is één. Die had de tranen ervan in de ogen. Pake is nou ek tegen nieuwsgierig. Dat zie ik net toch. Zal ik jou hier maar aanzetten? Rob Pake? Nee, zit er maar net doorheen. Wij zijn er haast. Jo, kom het el, zonder ongemakken. Een heks is een heks, nou. Help! En daar valt Pake Help! naar je onderen. Maar, Sjurnorus, hij knippert het een beetje met de egen en...
Ik wat? Ik ben hier in een prachtige kamer. Hoe kan dat nou? Ja, hoe kan dat nou? Wist je het? Heid! Ach, en Sjurnoris, daar binnen mooike Doet en omke Willem ek al. Oh, heid! Willem, Sjurno, het is hem echt. Hij is weg. Dus Sjurnoris, Willem. En ik nog in het kamerke dat we zelfs van hem kleer maken gaan. Oh, heid. Rob Mooike, wil ze paken in de jermensluit. Ja, nou ja, heid, mijn eigenste lieve heid. Omke Willem met haar haast een liedspitsje van goelen. Sa blied is er. Ja, tja. Gelukkig maar. En? Ein goed, al goed. Soms toch heksen echt nog wel eens wat goeds. Hm? Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. En voorast lekker sliepen.